Hallo iedereen, dit is nog een deel van de videohandleiding voor het vervangen van auto-onderdelen door het bedrijf AUTODOC. Schakel de ondertitels in alvorens deze video te bekijken. Bedankt! Het gereedschap dat u nodig hebt voor de vervanging. Bekijk de beschrijving onder de video. Onderstaande beschrijving voor de links op onze website, waar u de reserveonderdelen kunt kopen.
Mis onze nieuwe interessante video's niet. Vergeet niet om op de knop subscribe en het klokpictogram te klikken. We gaan elke week nieuwe video's publiceren. Help ons om beter te worden. Laat uw reacties na. Social media pagina. We zijn aanwezig op Instagram, Facebook en Twitter. Alle links zijn zichtbaar in de beschrijving.